Hier is feest, bakkerij Halleba besteedt morgen 30 jaar. Senior is bezig, RW. En dit is de man van het geheime recept? Nee! Nee? Omroep Friesland? Omroep Friesland. Ha, dat is al voor de tweede keer. De tweede keer. Nee, Ja. dat mag je net zien. De eerste keer. Eerste keer. Maar ja, hier net, maar bij de Grien de boer. Inwijden. Je woont Jazeker. Oh, dus we zijn hier voor de eerste keer? Je voor de eerste keer. Net dat ik hier de eerste keer kom. Nee, dat... Je recht op 30 jaar. Tweede keer. Ja, Oh, en wat maakt deze bakker zo goed? alles. Och. Ja, want ik zeggen, daar wil je oud van, want ik ben 88. Ik zou zeggen, de bakkers die ben dus al klaar. Die leest op in je neer. In je eer, dat heb ik wel verzinnen, want ze ben vannacht om 1 uur of 3 uur begonnen. En dan maai dat ik, no? Dan maai je een beetje zeg even op bed. Sure. No? En jou bent de eigenaresse? Of? Nee, het zijn 2 broers, André en Gerard Hallema. Dat zijn de eigenaren. En wij als vrouwje, mijn schoonzus en ik, werken ook al 30 jaar mee. Dus dat is eigenlijk best wel heel speciaal, hè? Ja, dat is ik zo. Mij zijn fjouweren 30 jaar, dit werkt er wel. Ja. En hoe ziet de toekomst eruit? Nou, ja, sure. De bakkers die rennen naar de 60. En er is geen opvolgers, helaas. Maar kijk, ik wil jongens, ik wil 88 worden hier en een beetje mij de ballen. Of 80, wat weet je het? Nou, hij rent op naar de 88, ja. Sure. Ja. Dus dan kan die bakkers nog wel in mij? Nee. Nee? Nee, dat moet aanstaan wel gebeurd wezen. Op de deur.